De machtswissel binnen de Pila's stond zaterdagavond op de vastelovensagenda. Maar voordat de nieuwe heerser ten tonele kon verschijnen, moest er eerst afscheid genomen worden van de oude. Pila's en Pila's in een vergooien. Bierstig, veel dank voor alles. En werkelijk alles wat jullie ons allemaal gegeven hebt. Ik heb dit moeten maken, wat ik het mooiste wat mooie met je maken. Een machtig mooie mens, klasse. Tot eeuwig lid van de APK Rooi. En na het opnemen van Wout in de APK was het wachten op de nieuwe prins van de Pila's. Let op zijn adjudant, Koos. Ruud Keizers! En Bert van Beek! De op de 30 april in 1987 geboren en getogen vuilnisjong Joseus Arnold Joep Lensen! Hoe voelt het? Ja, ik voel me nou wel echt super ontspannen. Er stroomt nog wel wat adrenaline, zeg maar, her en der. Alleen het was echt heel erg spannend. Hij was wel zenuwachtig, hè? Ja, maar wij allemaal. Dus ja, dat viel niet echt op. Maar nee, het waren zenuwslopende laatste uren, zullen we maar zeggen. Maar ja, uiteindelijk wat Jukebox zegt, er valt nou een grote last van onze schouders af. We kunnen het met iedereen delen en ja, nou gaan we ervoor. Wij zaten boven, maar hiervoor hebben we natuurlijk het oud trio mogen ontmoeten. Het trio 25 waar we voor mochten uitkomen. Dat was eigenlijk ook heel speciaal. Heel intiem en dat maakt het ook weer, dan begint het echt te voelen. En uiteindelijk kwam je hier binnen en toen dacht ik ook van, oh, dat pak aan en je hoort hier al de mensen. Ja, dan wordt het echt. Pila's en Pila's in een gigantisch goed applaus voor Prins Joep Lensen! Ik wil jullie even meenemen. Meenemen terug in de tijd. 116 dagen geleden, Prinsjesdag 2024. Uiteindelijk door s'avonds liepen er 4 kelderwegen opgenomen. En die het rare was, ik wist dat het kwamen. We gingen namelijk voor de allereerste keer in de bestaande vastgoedvereniging de Pila's het schorkelde prins voor de me. Dat liep even anders. En ik stond ja, iets minder zenuwachtig dan nou. Klaar in de keuken, onze nieuwe voorzitter Paul Rutte. Zijn audio of zijn microfoontje op te spelden. En ik hoorde een keer een testje draaien of het allemaal goed klonk. Ik heb die camera in aanstak. En Paul zei, maar dan wil ik wel even het hele verhaal even goed oefenen. Dat is prima. En die was klaar met zijn verhaal. En toen zei hij, dan ga ik een hoesbroekje halen. En toen stel ik de volgende nog een keer. En ik moet zeggen, vanaf dat moment, samen met mijn adjes, bevind ik mij in de allermooiste film die ik ooit heb moeten gebruiken. Op het podium heb je net verteld hoe je bent gevraagd, hè? Dan heb je ook heel veel moeten liegen. Ja, extreem veel. Dat is echt niet normaal. De laatste dagen sowieso heel erg veel. Dan wordt nog een tikkeltje erger. Maar aan de andere kant, omdat wij de Pila's docu gaan opnemen voor het jubileumjaar, had ik wel een hele fijne dekmantel. Dus dat scheelde wel, maar ja, dan alsnog was het af en toe wel heel erg lastig. Ja. Af en toe bijna door de mand gevallen? Zeker waar. Heel dichtbij. Ik heb zelfs die 2 kuils hier net van mij, toen we in een van onze vergaderingen bij mij thuis zaten.
dat mijn schoonvader op een onverwachts moment binnenkwam rennen. En dat hij via de voordeur naar binnen kwam en dat die Kels hier net van mij achter de schuur in rende door de tuin in. Om maar te zorgen dat we niet gesnapt zullen worden, zullen we maar zeggen. Dus nee, zeker. We hebben ons best moeten doen. Ja, je moet iedereen... Op een gegeven moment, Joep is natuurlijk iemand die altijd ook genoemd werd. En je bent beste vriend van Joep en zo gaat dat in de rond. En ja, op een gegeven moment dan... Ja, je raakt eraan gewend, dat is het wel. En uiteindelijk weet niemand het zeker. En dan maakt het ook van, ja, laat ze maar lullen. Verheug je je dan het meest op? Nee, ik denk dat het echt, en daar hebben we het met z'n drieën ook wel eens over gehad, dat zien en blijven echt die kleine Vastelovensmomentjes. Dat zien echt die pure Vastelovensmomentjes wat wij, als wij, precies zoals we het afgelopen jaar hebben, zeg maar. Dus die kleine geluksmomentjes, die gesprekjes, en dat gaat dan op een hele andere manier beleven in deze rol natuurlijk. Maar dat zien denk ik echt een beetje de momentjes waar je nog niet op zit voorbereid. Want eigenlijk is het zo dat jij nou aan de andere kant van die camera staat, hè? Ja, klopt. Nee, maar dus echt, ik heb heel veel gefilmd voor de Pielaars en voor de Zoekneus. Dus ja, ik heb heel veel geleerd, ook door de vereniging. Ja, super mooi dat we nou in deze rol staan. En ik vind het heel eerlijk gezegd ook wel af en toe wel lekker om mee te kunnen verstoppen achter de camera. Dat gaat de komende tijd niet meer gebeuren. Ja, daar maak ik ook een heel graag een uitzondering voor dit jaar. Op gevoel, alle scherven, dorst, Noorderven.